het wedstrijdverslag begint altijd bij de start. En dat we hier op het zoeken maar in één keer rekken. En Henk Rechts zal dadelijk mooi bovenin die start zitten. En bovenin die start leidt een beetje. Nu dacht ik dat ze al hier regen en zoen en de heugere kant daar. Want dat weet wel zo'n beetje. Tony Brundle, hier verwachtte dat hij dat die het ik net. Sibu Siesling die het net zo gewoon al hier wat door de midden. Daar leidt het echt net in deze wedstrijd. Want daar kon je nou een heel soort skeer van krijgen. Nou, en dan gaan de oren erachteraan. Aard de Boer die komt er nog bij. En dan gaan we verder. Wat leidt onder? Onder leidt Jester Mark, Gerard Tadema. En daar zit de Robert de Jong boven. En daar zit Sikke Heerskop boven. En ja, Sikke Heerskop die moest onvallen. Wat die is Sikke Heerskop? Ja, die kwam eigenlijk wel goed uit die start te landen. Even Sjen bij de Eelkje. Ja, daar zit er 4 boven. Nou, regingen en dan maar een Sjen wetje op uitkomen verzeld. Maar bij die tonnen, of even jeder als die tonnen, daar komt Henk Rechts en dan maakt Aard de Boer oujekje. Dat is jammer voor hem, want dat betekent dat er nogal achter een peer langs mag. En dan komt die Eelkje daar nog tussen. De Eelkje die gaat haast als eerste om de tonnen. En daar komt Henk Rechts bij. Nou, dat is een prima prestatie van Jeroen de Vos. Nee, die komt net eerst op de tonnen, want daar komt zeker Heerschop om ze nog aan. Die komt oer stuurboord, leidt hem dan oer bakboord. En dan moet er bij een opzitter die tonnen hellen. En dat helpt er. Hij is wrotten en vramen om het leven. En die man zijn, zeggen dat er net zo volle raast meer wordt bij die ton. Maar er waren al gruwelijkste raast op het leven. En zeker Heerskop komt om die tonnen en dan komt het Kleer en dan zit de Eelkje daar boppen. En dan komt het Hulleveld komt daar achteraan. Nou, ik zie hem vertellen dat wie het is altijd mooi om te zien, maar het is een hulterlid als je dat zou zorgen. Dus Henk Rechts voort, dan komen de oren daar achteraan. Nou, Aard de Boer die ploft haast nog op de Eelkje. Daar komt de Rader Roek tussen terug, die dier dat heel handig. En dan komt de orenresten daar achteraan. Nou, mooi fjouwerdik om de tonnen. Het wie alweer keurig. Verder wie ik helemaal niks aan de hand. En dan komt Sibu Siesling. Die kan helemaal oer het spul komen. Oh, wol. Ze zien hem eigenlijk een beetje zien in. En dan moet de vak wat gaan litten. En dat is net helemaal correct verzeld. Maar goed. De situaties winnen er een beetje in. Dan zien we achteraan. En dan zien we dat Tony Brundle, ja, die zal er onderdraaien. En dan komt er net boven de tonnen. Nee, dan komt er 4 onder. En dat betekent dat Tony Brundle een slag in de ronde maakt. Maar dat zal er letter in de wedstrijd nog een keer doen. En dus zien we Tony Brundle voorlopig net weer als kanshaver voor het kampioenschap. En dat is hij misschien wel. Want hij komt steeds als eerste om de tonnen. Henk Rechts. Shot eens even naar boven. We maken hinnen met spul. Maar ja, dan zit zeker Heerskop er haast helemaal dicht op. Maar zeker Heerskop doet het eerste eindje niks oors als er achteraan varen. Dat is net goed, want dan krijg je de turbulentie en dan kom je een beetje achteruit. Sjen hoe de man hoe de oren kant het doet. Dat is Jeroen de Vos bij de Eelkje. Want die had dan maar de oren walkeers. Je mag ik net achter elkaar oorzielen bij het scootzielen. Maar dat weer dus ik niks. Want de Eelkje shot dat Henk Rechts als eerste om de tonnen komt. Prachtig beeld is dat trouwens. Dat ze even 4 liter maar voor die tonnen. En dan kan ze hem de nij helemaal gaan litten. En dan komt zeker Heerskop de nij. Want Jeroen de Vos die zal het net heljes in zeker Heerskop. Maar dat zou je hem direct wat hij in beeld verschijnt. Henk Rechts dus als eerste om het tonnen. En dit weer wil zo'n beetje zien weeszoek haar sezen. Nou, dan komt de rest achteraan. En dan maakt de Eelkje, die maakt zelfs achter de Rader Roek langs. Ja, dan kom je even te kwart, zoek precies. En dan ga je een slag die het helemaal verkeerd uitpakte. Maar ja, het is net oors. De slag zie je het maar aan één kant. De Rader Roek die zit er nog goed bij. Zit op het tweede platje. Mooi even onder het vakje terug. En Sjen en Michiel Kalsbeek. Die shot wordt verkant door Ruud. Maar hij had net hier zijn sigaren onder. Dan is het wel erg spannend voor zelfs. Altijd weer achter Henk Rechts en Sikke Heerskop zit. Nou, dan komt een hele mooie situatie. Sikke Heerskop die beziekt. Ik kan even de kant uit west en dan een slagje uit dwars. Dan draait Henk Rechts onmiddellijk erboven. De ouddekker. En dan draait Sikke Heerskop weer. Dadelijk had er erachteraan komt. Ja, prima dien. Maar ja, je komt uit de verkeerde kant zeker. Je komt uit de verkeerde kant weer waarom. Het in het oors. Je moet onvallen, maar je komt er net. Zie maar. Dan gaat Henk Rechts alweer dat er zo wat bij de tonnen binnen. En dan gaat zeker Heerskop 4 en 4 achterlangs. En dat betekent dat er voorlopig Henk Rechts even Beliersja moest. Toen zeggen er achterin en dan zeggen er al die oren wil zitten. Henk Rechts hier om de tonnen. Zullen die oren al hier wil zitten. En het liep wel lekker veilig voor het klassement. Maar dat wie het net helemaal. Want de oren kwamen dichterbij. Daaronder oren Gerard Tadema. Die kwamen dichter en dichter bij. Want die zag wel hult die heuge kant op. En ja, dat is de goede kant
verzeld zit Arend de Boer naar achter. Die bleef ik wel wat in het gevaar zitten. En dan Henk rechts. Henk rechts, ja, prachtig. Hij is wat ontspanner aan het zielen als de vorige jaren. Draait precies goed met het helmhout. En dan moet hij man even de scoort onlokken. Dan heeft hij een prachtig beeld. Goed erzield wordt bij de onderste tonnen. Op wij nee, op en nee de hoogste tonnen. Even goed die scoort aan jongens. Nou, verder weer geen enkel probleem voor hem. Want hij hier goed oud dingen met Zeker Heerschop algewol. Die dat zelf min of meer dingen hier. Zeker Heerschop die moet hier nog een keer draaien. Om diezelfde tonnen wat Henk rechts omheen gegaan is. En Zeker Heerschop, ja, die is daar 4 onder die tonnenrekken. En waar komen daar van langs? Michiel Kalsbeek en Jeroen de Vos komen daar van langs. En dan moet hij dus achterlangs. En dan kan er nog wel van Gerard Tadema deel komen. Maar dan komt er voorlopig op een 4e plakje. En dat is eigenlijk, vindt er net genoeg natuurlijk. Zo, daar komt Gerard Tadema al aan. Die zit hem al deun op de hoed. En die wil eigenlijk het duel nog wel even aangaan. Nou, zo zie je dat schitterend alweer bij elkaar. Weer van het publiek. Wat er dan weer een hele leuke wedstrijd om naar te zien. Omdat er nog wel wat spanning is hier uit zijn dan de nummerien. Maar zo maar eens even naar Jelle Talsma. Die het achter Gerard Tadema zit. Maar dan komt er net goed uit. En dan komt Sibu Siesling eroverheen. Zie het Hultiet op de nachtste positie. Maar die kon hem dus letter nog even verbeteren. Want ja, die tonnen, dat weer wel wat griemen. Maar dat weer dan ik het enige wat je oer die kant heen. Want verder weer het bij bakboord volle beter als bij stuurboord. Het is nou 1 keer zo en het is net oors. En dus gaat Sibu Siesling hem voorbij. En wij joggen naar de finish. Naar de man die de absolute winnaar weer. Henk rechts van Nijbeets. En de man even heel volle willen. Want ja, er is oudere dagen wat 4, 5 en 6 en meer is het dan net. Maar er zit echt meer in het skip. Nou, dat weten ze ik wel. En dat komt er nou uit. En zien hoe dat de takken hier dan in de C-klasse gaat. Nou, en dan komen de man 2 en 3 aan. Michiel Kalsbeek en Jeroen de Vos. En dan wordt Zeker Heerschop de 4e man in deze wedstrijd. De uitslag bij Ichtenbregen. Ian dus, Henk rechts, Maide uit en thuis. Dan Michiel Kalsbeek, mooi ek vooron bij Maide Raderroek. 3 Jeroen de Vos, 4 Zeker Heerschop, 5 Gerard Tadema, 6 Arend Wisse de Boer, Zoon Sibo Siesling en Jelle Talsma. Dat is dan de eerste kaart. Ik heb naar de tweede kaart. Njochen, Walter de Vries, 10. Daar is hij dan, Ton Brundel. Olfde, Robert de Jong, Erik Jonker, Freddy van der Heijden, Kees van der Kooi, Romke de Jong en Wietse Banstra. Die hier pech. Plak 16. Dan het klassement. En het zit alweer heel dicht bij elkaar. Op 1, Zeker Heerschop. Maar de Wilde Wietse, mijn Njochen komen Njochen. Dan Gerard Tadema. Mijn Tretjen. 3 Henk rechts. Nou, met Tredje komen Njochen. Jelle Talsma had er 15. Tony Brundel van zakken van 1 naar 4. Nou 16,8. Jeroen de Vos Njochentje. Arend Wisse de Boer 20,9 en Michiel Kalsbeek nog correct op de eerste kaart, 29 punten. Tweede kaart, Njochen Sibo Siesling, Van Jonker, Robert de Jong, Kees van der Kooi, Walter de Vries, Freddy van der Heijden, Romke de Jong en Wietse Banstra. Maar de single hier 56 punten.